Het begon vanmiddag lichtjes te sneeuwen toen familie en collega's aankwamen voor een laatste groet aan Wart de Ravet. De acteur overleed vorige week in een rusthuis in Zandhoven. Voor veel collega's laat hij enkel goede herinneringen na. Hij heeft prachtige rollen gespeeld, zowel bij de klassieke stukken als in het moderne repertoire, bij het Amerikaanse repertoire. Voor mij is hij buiten een goede vriend ook mijn partner geweest in zoveel televisieseries. Ja, het doet je even nadenken van... Niet direct wanneer is het mijn tijd, maar toch weer iemand die verdwijnt uit van die collega's van vroeger. Spijtig. Bij zijn familie, naast de mooie herinneringen, toch ook veel vragen. Wart Ravet koos er 12 jaar geleden zelf voor om met niemand nog contact te willen. Iets wat vooral voor zijn kleinkinderen heel hard omdragen was. Beste PP, hier zijn we dan. 12 jaar nadat ik je de laatste keer zag. Je hebt een heleboel gemist, maar daarvoor heb je zelf gekozen. Ik ben boos op je. Dit is niet hoe ik je had verwacht. Ergens heb ik altijd gehoopt dat je zou bijdragen. Dat je mijn gemis aan mami zou meedragen. Dat je me zou zien opgroeien tot wie ik nu ben. Dat je zou weten dat ik ben getrouwd. Wart Ravet werd 88 jaar.